Yep. Kom maar. Oh. Nou, wel een beetje wat we vorige week zeiden. Denk eraan dat je niet te vroeg met je rug komt. En echt uitpikken, niet verrikken. Nou, je pikt echt uit met je polsen. Dan moet je mee uitkijken, want dan kun je behoorlijke blessures van krijgen. Ook zit een beetje dit. Ja, ietsje achter. Echt zorgen dat je uitpikt door je handen naar beneden te drukken. Dan komen je bladen uit het water en dan pas flippen. Maar nu, moet je maar eens goed kijken, nu wrik je ze als het ware een beetje uit met je polsen. Nou, daar is het niet goed. Yes. Ja, je rug is wel al beter, zie ik. Kennelijk op proeven. Denk eraan, blijf ontspannen. Zodra je bladen in het water staan en je druk pakt, gewoon lekker aan de hangen. Dus helemaal niet aan te spannen, niet je schouders aan te spannen. Laat je benen het werk doen, zet je rug goed vast en je benen doen het werk voor je. Maar er zit duidelijk wel vooruitgang in. Mooi, prima.